belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Een 58-jarige automobilist is gisteren om het leven gekomen bij een verkeersongeluk. Hij reed in zijn auto op de Schottegatweg West in de richting van Ria Canario. De man verloor de macht over het stuur en knalde tegen de hekken bij het Isla-terrein aan. Het is het 12e dodelijke verkeersslachtoffer van dit jaar op Curaçao. Bij een ongeluk op de Cubaweg, ter hoogte van de kruising met de Tortolaweg, is gisteren een motorrijder ernstig gewond geraakt. Een automobilist reed tegen de motorrijder aan en de man slingerde verschillende meters van zijn voertuig af. Daarna raakte hij buiten bewustzijn en moest hij door ambulancepersoneel naar het ziekenhuis worden gebracht. Na Colectra, nós tomamos tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. Werknemers van de SVB stappen naar de rechter. Dat doen ze samen met vakbond APVO. Ze zijn het niet eens met de beslissing van de directie van SVB om te korten op de salarissen. Volgens de directie krijgen ze minder geld van de overheid en is er weinig geld over. Ook is er geen geld voor voorlopige pensionering van werknemers. Die zijn het daar niet mee eens en stappen naar de rechter. Een 50-jarige man gaat 6 jaar de gevangenis in. Hij heeft de afgelopen 3 jaar zijn eigen dochter misbruikt. De rechter vond de feiten zoals die werden gepresenteerd zo afschrikwekkend dat de geëiste straf van 48 maanden verhoogd is naar 6 jaar gevangenisstraf. Daarnaast moet de man ook een schadevergoeding van 50.000 gulden aan zijn dochter betalen. In hoger beroep is gisteren een straf bevestigd die eerder was uitgesproken in een zaak waarbij een man werd geliquideerd in de Penstraat. Dat vond plaats op 5 februari 2017. De zaak kreeg veel aandacht op Curaçao omdat het op een koelbloedige wijze in het huis van het slachtoffer zelf gebeurde. In hoger beroep heeft de rechter de straf van 18 jaar bevestigd. Er is wel 6 maanden afgegaan omdat de verdachte lange tijd op zijn vonnis moest wachten. Banco de Caribe waarschuwt haar klanten dat er een valse sms de ronde gaat waarin klanten wordt gevraagd om hun rekening van de Visa-kaart te reactiveren. Het is een valse sms, zegt Banco de Caribe, en het is een geval van phishing. Banco de Caribe zal nooit een sms sturen waarin mensen om zulke zaken wordt gevraagd, aldus de bank. Ajax is op Curaçao. De landskampioen van Nederland kwam gisteren aan en gaf daarna een persconferentie in het Marriott Hotel. Als bedankje heeft Ajax een kampioenschaal meegenomen. Er is veel animo voor het bezoek van Ajax. Vandaag staat een clinic voor jonge voetballers gepland. Er hebben zich 1300 voetballers aangemeld, maar er is maar ruimte voor 400. Morgen is er een openbare training van Ajax en vrijdag speelt het team van Ajax tegen een selectie van Team Curaçao. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.